Dan gaan we naar iets heel anders. Het is een voorstelling die vrijdag wordt gehouden en die heet Boys Won't Be Boys. Het gaat over een theatrale happening met artiesten vanuit Curaçao en Nederland, waarin de diversiteit van mannelijkheid wordt verkend. Het is een grensverleggende theatervoorstelling waarbij diverse en complexe aard van mannelijkheid wordt verkend door middel van theater, dans, er wordt ook gesproken. Het is een hele eclectische voorstelling en om precies te weten wat het nu precies inhoudt, spraken we met de acteurs Pompado Z.R. Marta en Shaid Foncé. En er zijn nog veel meer acteurs, maar deze twee leggen uit wat we precies kunnen verwachten. Boys Won't Be Boys is een theatrale happening waar wij over het concept, het thema van mannelijkheid gaan spreken. Vanuit persoonlijke verhalen van mensen die hier wonen en mensen van Nederland. De meeste van ons van Curaçao die terugkomen om dit project door te trekken. En het gaat heel erg hebben over het onderzoek naar wat betekent man zijn in onze maatschappij. En niet de vormen die iedereen al jaren kent, maar ook meerdere vormen van mannelijkheid. Ja, klopt. We proberen de kwetsbaarheid van mannelijkheid een ruimte te geven, een podium aan te bieden, zodat wij met elkaar kunnen hebben over het zoektocht naar het menselijkheid. Wat maakt ons mens, wat maakt ons man, wat betekenen die labels die we dragen. Ons doel is om de palet van mannelijkheid te verbreden. En het geeft ook ruimte voor het onderzoek van alles wat eigenlijk ook buiten die hokje, kleine hokje van wat man is of wat man dient te zijn, te kunnen uitstappen. Ja, en vooral zeg maar tijdens het repetitieproces zijn artiesten vanuit Nederland en hier, die komen samen tijdens het proces van repeteren of samenkomst. En dan kunnen we ook daarin ook met elkaar in gesprek gaan. Mooi. Ja. Shaid Foncé, het wordt in Nederland al een tijd opgevoerd, nu op Curaçao. Denk je dat het verschillend is, de reacties van het publiek? Nou, we zijn ook op een andere locatie, een andere cultuur. Ja. Het mag verschillend zijn en dat is het mooie daarvan. Want zo komen we samen. Ja, en dat zullen we ook wel zien tijdens de voorstelling. Maar ook na gesprek, zeg maar, aan het eind van de voorstelling, is er een moment dat het publiek ook zeg maar, samen met de spelers in contact kunnen komen en ook daarover over hebben. Ja. En jullie staan er ook open voor wat voor reacties er ook komen? Ja. We zijn open voor alle soorten reacties. We proberen het zo breed mogelijk te maken dat we vanuit onze menselijkheid de gesprek gaan uitvoeren en daarbij hoort een bepaalde vorm van openheid, respect voor elkaars meningsverschillen, evenveel dat we onze gemeenschappelijke verwachtingen respecteren en accepteren en dat het vanuit het vieren van wat mannelijkheid is, dat we vanuit daar gaan vertrekken. Mooi. Waar is het en hoe laat en wanneer? Ja, het is aanstaande vrijdag, de 23e februari. Ja. En om 7 uur gaat de deuren open en om 7:30 start de show. En de show is, zeg maar de theatrale show, is bij Piso Zero. En Piso Zero is in Casa Moderna. Ja, en Casa Moderna zit in het hart van Bunda. Kaartjes kosten 25 gulden en als u meer over de voorstelling wil weten, kunt u naar Facebook gaan, boyswon'tbeboys.nl of op Instagram boyswon'tbeboys volgen. Dan zie je ook het proces dat moet leiden tot de voorstelling van aanstaande vrijdag. Vanuit Curaçao doen onder meer Mario Kleinmoedig, Nifa Ansano en Rendel Rosalia mee aan de voorstelling.